Hulptransport Roemenië in de Westereen is een bekend fenomeen in de regio. Elke jaar zamelt de stichting Klein en Gordin van gezinnen in Lietse dorpjes op het platteland van Roemenië. Alle weken hebben we wel aanvoer, maar vooral het verwerken wie in het begin wel even lastig. En dan bedoel ik met name op maandagjannen winnen we je meest met 10 à 12 man, sorteerders, inpaksters, schoonknopers, nog niet maar op, elk had zijn functie. Maar dat kan natuurlijk in deze tijd net. Dus, en dat wie in het begin wel een beetje lastig. Het inzamelen en sorteren gaat gewoon terug. Want ze doen het net verneerd, vernemen ze onder reacties van de meesten. Die ben ook christelijke bleed. Ja, die ben echt... dat is overweldigend. Dat kist eigenlijk haast net uitlezen hoe blij dat die mensen zijn dat wij daar komen. En dan staan ze vaak al op ons te wachten met karren. En met hinder en wijn. En dan was die Lietse dorpjes voorstellen van 500 mensen misschien. Hè, dat zou ongeveer Lietse dorpjes op het platteland. Door de coronacrisis gaat transport wat in mei gepland stond net terug. Met hoeveel vrachtauto's dat we voortgaan, dat hangt ook wel wat van de aanbod af. Want we krijgen wel eens squallenmeubels, van squallen die het opgeheven wordt. Wel eens ziekenhuismeubels die het afskruim binnen. Dus dan had wel wat meer ruimte nodig en dan gaan we met 2 vrachtauto's. Maar door wie met 1 vrachtauto, dat helpt dit hier. Net sinds steende alles blowen ze bij de stichting positief over het werk dat ze verzetten. En houden ze hoop voor de toekomst. Voor vrachtverkeer winnen de grenzen wel heel dit wel aardig open, maar dat is dan meer van noodzakelijk verkeer. En in het verleden hebben we wel 2 dagen bij de grenzen staan vanwege de douane. En dan ben ja, vreeg je wil ik dat in deze tijd. En ik dus vrachtautochauffeurs ben wel aardig op leeftijd. Dus toen zijn we stellen het eerst uit. En dan bezieken wij dan, zodra het kan, ik nog dit hier. Want eigenlijk is het inpakken helemaal klaar voor dit hier nou. Dat we toch dit hier nog erin kunnen.